De gemeenten Achtkarspelen en Tietzijkstradiel zullen net fuseren. De beide gemeenten blijven zelfstandig. En dat betekent dat er na jaren van geerwerking ook een eind komt onder de maatschappelijke werkmaatschappij, 8KTD. Een meerderheid in beide gemeenten stemde juiste joen voor zelfstandigheid. Nevens de meeste partijen moeten de gemeenten dicht bij de inwoners en bij de dorpen blijven. Maar wat vinden de inwoners er nou eens zelfs van? Nou, ik denk dat het een heel goed ding is. Ja. Want grootschalig vind ik vaak wat minder. En laat het een beetje kleinschalig houden. Ik denk dat dan de bewoners volle beter bereikst. Ik ben tegen een fusie, want gaan we eens kijken naar andere gemeenten, wat daar gebeurd is. Het gemeentekantoor is in Noord-Friesland mooi in Dokkum gekomen. En iemand die naar Kollen moest, is die pineut. En iemand die naar Verben moest, is die pineut. Ik kan hem heel eind gaan afleggen. De afstand naar de burger wordt steeds groter. Ja, nou, het maakt mij in principe net zoveel uit. Ik denk dat het voor de hele besluitvorming van het hele verhaal net voluit maakt. Dus ik denk dat het alleen de maat is. Het ontbinden van de werkmaatschappij is nevens een recent onderzoeksrapport wel volle duurder als een fusie. De beide gemeenteraden kiezen nou dus bewust voor een optie die het mogelijk miljoenen euro's duurder is nevens het onderzoek. En is dat wel verantwoord? Ook voor de inwoners van de gemeenten. De fusie wie goedkoper, dan is het dom dat ze het net doen, toch? Dat ligt het mij. Ja, maar goed, dienstverlening en dicht bij de burger is natuurlijk ook belangrijk. Ja, dat weet ik wel, maar als het nog iets in het post had, dat ik maar 15 kilometer, ik bedoel, wat in de afstand duurt het daar. En voor alle sites dat het zoveel yield scheelt, nou, dan vind ik het dom. Misschien dat een fusie wel een stuk goedkoper is, dat het zelfstandig miljoenen euro's duurder is. Ik denk net dat het altijd een goedkoper is. Uiteindelijk komt het net altijd een goedkoper uit. Het lijkt het wel samen, maar ik denk dat dit je extra deel wordt.